Je hoort de opening van 2 padelbanen in Kalm. Hoe trots ben je? Ja, ontzettend trots. Ja, het is toch een heel project geweest. Hè. We zijn bijna 2 jaar bezig geweest om hier de banen aan te leggen. En ja, dan ben je natuurlijk heel trots als ze eindelijk er liggen en vandaag dus officieel geopend worden. Momenteel zitten we op 230 leden. En nou, voordat we begonnen zaten we rond de 150. Dus ja, voor de opening eigenlijk al bijna 80 leden erbij. En ja, dat is natuurlijk prachtig. We hebben alle verwachtingen qua prognoses eigenlijk nu al overtroffen. Dus ja, heel trots. We hebben gelukkig twee hele goede trainers weten te vinden. We hebben Jelle de Roos, die is recent nog Nederlands kampioen geworden bij het NK Padel. Wel in de categorie 60 plus, maar een hele goede padellen. En we hebben Anna Rim, een jonge meid, heel fanatiek, heel enthousiast. Net ook de opleiding afgerond. En die gaan samen hier de training verzorgen. Om 3 uur hebben we even een plechtigheidje, inderdaad de officiële opening. En nou ja, na de opening gaan we weer verder met het programma. Dan gaan de 4 toppadellers, onder andere de 2 trainers. En Ruud van Hees, ook een hele goeie met Maxime. Die gaan een demonstratiewedstrijd geven. En tijdens de wedstrijd leggen ze nog even uit ja, waarom ze bepaalde ballen spelen en hoe het spelletje precies werkt. Dus heel leuk programma. Verder ook nog tossen. Dus in wisselende samenstelling partijtjes spelen. En na het tossen dan gaan we verder met een lekkere barbecue. En dan sluiten we natuurlijk even af met een drankje.